Ja, dat kan Het is een ruim aanbod en ook wel interessant voor ons terug die sepia. Bijzonder goed, zo'n beetje zoals kalmar. En ook hier het aanbod. Ja, goeiedag meneer. Ja. Wat is het verschil met die kleine sepia hier? Wat het is eerst keer dat ik dat hier Die zie. zijn heel klein en die zijn... En kunt u hoe klein zijn ze feitelijk? Echt, Ja, toch om het hier te zien? Ja. Ah ja. Kijk, het zijn echt minis. Ah ja, ik ga toch deze meedoen. size. 1 kilo alsjeblieft. 1 kilo. Ja. Kilo 3, is dat te veel? Of? Het is voor 3 personen, maar ietsje kleiner is niet zo. Nee, doe maar tot Ja, mag dat? mooi, ja, dat gaat het wel. Moet ik ze nog op stukken of mag het zo blijven? Nee, laat het. Ja, is dat bij? Ik snap het. Ja, dat is goed. Even een tasje. Anders wordt het Dat is alles meneer. Graag nog een zak ook als het kan. Ja, Ja, ik ga het niet zo mee. ja dat is een beetje... Zoek een vis dat je natuurlijk alleen wat keuzewerk aan hebt en dan maak je er kalmar mee. Hè. Bijzonder lekker. Ja, alsjeblieft. Ja, oké, dank u. Volken zitten naast. Oké, prima. Ja, wel bedankt meneer.